Een bekende voor ensaffers is de dichter Willem Tjäbe Oostenbrink. Oostenbrink wennet in Griepkerk en hij dicht het in het dialect van het Westerkwartiers. Salt en Staf is in 2017 uitgekomen en is in tweede bondel. Een relatief mooske bondel, maar liefst zo'n skiften. De dichter neemt dus mee door het geën dat hem Oosta betrouwd is en dat er Oosta van houdt. Er stiert zedwaande een soort natuurlyriek in dat men de ieder zuiver proeven kan. In mooie beeldende taal schetst er het lege loon dat door de eeuwen heen vorm is door mensenhand en machine. Somtijden wordt het zuiver kadastraal hoe de rechte lijn van vorgen en sletten schetst. Likwijls, wanneer de dichter de natuurlyriek een beetje meer geworden liet en de verzen op een innerlijk niveau wat persoonlijker worden, wordt het nieuwsgieriger in mijn optiek. Likwijls leidt de dichter nog wel altijd de verband met de wraad om hem heen en dat maakt het correct nieuwsgierig om te daarmee wat universeels en dags eigens krijgen. Weg 133. De bewoonde wereld hier wordt bijeengehouden. Grillige lijnen en streepjes verbinden dorpen. Contraien hebben niks in de reken met gehuchten waar bos nauwelijks lichtinval toestaat. De land even aanstipt mag geen naam hebben. Landmeter en kaartenmaker hebben het gebied maar wat asseert als regent het piepen stil. Maar geen lijn is hier voor het leven tekend. In het open veld schijnt zon ongenadig boven een damp van bitumen en teer voor mijn vehikel uit. Ik probeer koord te lezen, het chassis tast de weg af als braaischrift op verkreukeld papier. Plattegrond stelt zaken over trucken voor. Een felgele lijn geeft de staffige streep voor mij weer. Asfalt vecht een verloren strijd met zand en grind. Scheuren in het wegdek zoeken een uitweg. Zo vaak heb ik hier reden, maar koord is correct opburgen of de weg gaat in omgeving op. Hoe gaten ook in het geheugen grift staan, wegen laten haar niet kennen. Deze weg komt zeker ergens voor uit, maar loopt als het leven zelf. Het gevaar met chocolabondels is gauwens dat men denkt van er hier wel wat minder versen uitkent, zodat de bondel op hemzelf sterker west hier. Bigelieks het skift nieuwe versen uit alle versen mistiert en binnen boppen dat ik net Oostenbrink zijn sterkste versen. Verder is een puntje dat er wel eens wat te volle uitleidt en te min onder verbeelding en fantasieën van de lezer oerlid. Maar oordeel je zelfs. Vogels. Zachtjes vlogen vogels, geruisloos als een voorjaarsbries. Was het dat ze veren droegen, of met haar vleugels door genade drogen werden? Ik duurde het niet te vragen. Stil zweefden woorden als zwanen zwiegend in de vlucht op een wind. Zuiver, zonder zoeken en te verwaaien, vonden ze haar weg die een stem niet vindt. Langzaam dwirdelde bloesem uit de scharen van een lindeboom, tussen dij en maidel, als nooit uitsproken zinnen in het zonlicht op het gras, dronken wij levensverhalen. Net zoals inderdaad ga ik mij een soort nog de bondel van Oostenbrink lezen. Op grondplakken is er zuiver filosofisch of eens wat meer beschouwend. De dichter neemt de tijd om de dingen te uitdenken. Het is geen dichter die er mij grauwe woorden inpaatst, maar hij neemt in alle reis de lezer mee in zijn gedachtegang. Een mooi voorbeeld daarvan is het gedicht Glas. Sterren staan aan de hemel, hoe meer ik tuur in de diepte van het heelal, hoe meer verleden mij omspant. Elke dag kan ik verder terugkijken, maar even ver vooruit. Strek de vingers uit in het duister, op armslengte zie ik de maantjes van de nagels al niet meer. Met het oog druk ik tegen het glas, morgen blieft aan de andere kant van mijn denken. Het is weer dat de Westerkwartierske streektaal net heel dreig is om na te komen. Boven dat is er ook een liste opgenomen met stoere oftewel dreige woorden. Wanneer men niet om taal gaat, is het ook mooi om zo'n bondel te doeken. Men zocht al gauw naar de overeenkomsten en verschillen met het Fries en het Nederlands. En dan als afsluiter wil ik nog een laatste gedicht van lezen. Ik weet niet dat het nou mijn favoriete gedicht is, maar omdat het wat een humoristisch vers is, sprong het er qua frissens van mij wel uit. En dat is het gedicht Eerabels. Geef mij maar strenge winters, het schuurke vol met eerabels en groentes. Als het frust en een sniedende oostenwind huishoudt, kennen ze in de bijkeuken één verdieping leger als mijn berre
maar stukkend dichterbij. Siepels en robieten moeten daar niks van hem, vinden zulks aanstellerij. Ik houd van die novelheid, in de buiten kom ik zowat niet meer. Nou kinder het huis uit ben, heb ik erabbels die ik 's avonds toestoppen kin.